We zullen even naar de Veenhoofd daar, no? Je moet er wel even actie aan, no? Het is een beetje jammer van het waar, maar bij mij zie je er wat van, zoals Schenker. Nou, dit is het Friese kampioenschap Berlin Spiekerhouden. En het mooiste is dat het maar de achterkant is, kerstwaan. Dus we pakken een beet. Nou, ik zit er wel een beetje van nou. Maar ja, dat is de knap, hè? Je moet het nog een keer proberen dan eigenlijk. We kunnen even lekker bier drinken en met bier smitten. Dat doe ik. Iedereen gezellig bij de Veenhoop Festival. Even zo omhoog, gezellig hier. Hoe ga je hem dit doen? Want het duurt al best wel lang om zo'n zwembad op te zetten. Ja, zeker. We hadden denk mij nog een heel even opzetten. Dan heb ik er de pomp in gehoord. Er zit 20 liter water in. Dus bedoel, je moet een beetje zwemmen kunnen, een beetje horen. De kleur komt zo uit de veurtwaai. Dus iedereen springt ook in de veurtwaai. Dus kunnen we het direct wel in pompen, toch? Weet er nog wel in zwemt? Ja, zeker wel. Zo, je wordt helemaal met je hart in de ding zwemmen. Dus, Ik ga niet zwemmen zetten. Dat pas ik dan niet. Nee, dat wordt niks. Je kan gewoon zo gek doen wat je maar wil. Maar ja, als je gewoon een boer of stoom broeken, dan is het hartstikke leuk. Waarom ben je hem zo klein doet? Ja, dat is wel 20 jaar. Al 20 jaar. We hangen op de eerste keer bij mijn bandjes om mijn holen. Toen zijn we maar wat oorzaak. Dat was een indianentooi. En we zijn altijd makkelijk. We kennen elkaar altijd weer herkennen. Nou, zo is het gebeurd. Het niveau, dat is lijkt zo hoog als wat de meesten die daar binnen. Onder de groen.